En dan gaan we naar een interview met Karin Bosman. Zij vertelt over een onderzoek dat is begonnen naar diversiteit en inclusie op de werkvloer. En daarbij wordt speciale aandacht voor neurodiversiteit op de werkvloer gegeven. Het is niet alleen een thema voor Human Resources, maar ook een cruciale voorspeller van sociale en psychologische veiligheid. We zitten in een drukke periode. Mensen voelen heel veel prikkels op het werk. Daar moet ook open over gesproken kunnen worden. Karin Bosman is al jarenlang op Curaçao aanwezig om onderzoeken te doen naar zaken die zich afspelen binnen de werkvloer, op de werkvloer. En dit onderzoek is een van de verschillende onderzoeken die worden gedaan. Mensen die meer informatie willen, kunnen een mailtje sturen naar info@optimacuraçao.com. Karin Bosman, welkom in de studio. We praten regelmatig over een onderwerp wat belangrijk is op Curaçao, wat ook in de afgelopen jaren, mede dankzij jou, veel aandacht krijgt, hè? Human Resources, HR. We hebben de laatste keer dat je hier was over een onderzoek gepraat, maar nu wordt er een nieuw onderzoek, daar zijn jullie mee begonnen. En dat onderzoek is een verdiepend onderzoek naar diversiteit en inclusie. Nou, dat zijn woorden die we niet dagelijks op Curaçao op de werkvloer gebruiken. We lezen er wel over, maar wat is het precies? Nou, het verdiepingsonderzoek wat gaat over diversiteit en inclusie, daarbij zoomen we in op het welzijn van mensen, of je jezelf kunt zijn, op de verschillen die er zijn binnen werkomgevingen en of daarin goed kan worden samengewerkt en of leidinggevenden, bestuurders, maar ook HR-medewerkers daar goed oog voor hebben. Dat ze inzicht hebben op het effect wanneer diversiteit en inclusie zeg maar niet goed embedded is in die werkomgeving. En nu wordt gekeken of dat voldoende embedded, of daar voldoende aandacht aan besteed wordt. Juist, ja. We vragen dus aan medewerkers om mee te doen aan dit onderzoek. Om daar beter inzicht in te krijgen, op basis waarvan we weer een analyse kunnen maken wat organisaties vooruit helpt op dit thema. Want je denkt heel snel aan LGBTQ+, bijvoorbeeld, maar er bestaat ook zoiets als neurodiversiteit. Wat is dat? Dat gaat over ons brein, hoe die verschillend van elkaar werkt. En hoe we bijvoorbeeld verschillend reageren op informatie dat we moeten verwerken, prikkels, denk aan dyslexie, ADHD. Er zijn allemaal verschillende vormen die ons brein beïnvloedt, waardoor we verschillen. En dat heeft een effect in die werkomgeving. En specifiek voor de periode waar we nu met z'n allen op afstevenen, dus de feestmaand. December, ja. Juist, ja. Ja. Dus het is helemaal niet raar dat ik soms verbaasd ben dat mijn collega anders op iets reageert dan ik. Nou, precies is dat, ja. Ons brein Dus ik ben niet vreemd, we zijn allemaal anders. Nou ja, daar moet een dieper begrip komen. Hè. Daar hebben we gewoon informatie voor nodig. Ik noem het altijd data. En die data helpt ons om vanuit mildheid, nieuwsgierigheid en ook een stuk kwetsbaarheid met elkaar te kijken. Wat werkt er in ons team, in onze organisatie en op welke manier gaan we daarmee om en communiceren we ook met elkaar. In het verleden werd er gedacht van ja, de werksfeer moet goed zijn en de baas moet niet te streng zijn en moet redelijk zijn. Maar dit gaat ook over hoe collega's met elkaar omgaan. Hè? Dat Zeker. Sommige mensen misschien andere collega's irriteren zonder dat ze het zelf doorhebben. Ja, denk bijvoorbeeld aan uitjes die door een werkgever worden georganiseerd. Niet iedereen heeft zin in dat uitje. Maar vaak hoor je dan, doe even collegiaal, doe niet zo kinderachtig. Maar als je de hele dag al bezig bent om je te focussen en niet overprikkeld te raken en je moet daarna nog met elkaar op stap, dan kan dat soms echt net de druppel zijn, waardoor er dus ook irritatie gaat ontstaan in een werkomgeving. Daar moet begrip voor zijn. En dat betekent dat wij eigenlijk veel meer met onze medewerkers moeten gaan praten om te kijken wat leeft er, wat speelt er. En dat is in elke omgeving verschillend. In een organisatie met verschillende teams heb je ook subculturen. Dus ook per team kan dat weer verschillen van elkaar. Maar ik kan me voorstellen dat niet in elk bedrijf een werknemer zich prettig voelt door te zeggen dat hij overprikkeld wordt of dat hij te veel prikkels krijgt. Nee, dat klopt. Maar je moet de ruimte krijgen om aan te geven dat je ergens geen behoefte aan hebt en dat daar niet meteen een oordeel aan hangt. En een salarisvermindering. Ja, nee, bijvoorbeeld. Nee, maar ik druk me heel voorzichtig uit. Maar het gaat om het gesprek. Ja. Het gaat om het vertrouwen. En dat vertrouwen begint bij informatie ophalen bij je mensen. En daar echt iets mee doen en het teruggeven. Dat noemen we feed-forward. Dus niet feedback, maar feed-forward. We laten zien, we vinden het belangrijk dat jij je goed en veilig voelt. En we geven om het welzijn van jou. En in die decembermaand, survival maand noem ik het wel, zie je ook dat al de feestjes, het alcoholgebruik, maar ook de verplichtingen die we hebben om cadeautjes te kopen, financiële druk,
Er zijn zoveel verschillende factoren in deze maand die ons welzijn beïnvloeden. Daar mag best wat meer aandacht voor zijn. En nu wordt onderzocht in hoeverre dat al gebeurt op Curaçao. Ja. Wanneer denk je dat het onderzoek is afgerond? We zijn nu 1,5 maand onderweg en ik verwacht in maart dat we de cijfers, de analyse en de conclusie kunnen presenteren.